Binnenkort openen we hier een nieuwe locatie van De Wever, Eikenhuis. Jij komt daar mogelijk te werken. En zoals je misschien al hebt gehoord, gaan we in Eikenhuis een totaal nieuw zorgconcept introduceren. Dit betreft een field lab die we als proeftuin gaan gebruiken. Hier wordt dus straks ook buiten de lijntjes gekleurd. En we begrijpen dat dat vragen op kan roepen. Daarom zijn we vandaag hier al op de nieuwe Eikenhuislocatie om in gesprek te gaan met zogenaamde cultuurmakers. En zij kunnen je meer vertellen over de visie en werkwijze en beantwoorden vandaag de meest gestelde vragen. En mocht je geïnteresseerd zijn in een bepaald soort onderwerp, dan kun je hieronder in de videobalk skippen naar een hoofdstuk. Welkom in het Eikenhuis in aanbouw. Ja, dankjewel. Hoe voelt het nou om hier zo binnen te staan? Ja, bijna als thuis al wel, ja. Bijna als thuis, nu al? Nu al, dus moet je nagaan. Het kan alleen maar beter worden. Ja. Hè, zie je al voor je waar straks iets aan de muur komt hangen of ja, daar zou ik wel een mooi schilderij en zo, daar de televisie. Dus volgens mij... Nou, ik heb mijn best alvast gedaan met die inrichting. Ja, dit gaat dus, goed. Neem lekker plaats. Dankjewel. Ja, daar komt heel veel bij kijken bij zo'n huis. En wij bedenken echt eigenlijk vanaf de kleinste dingen ben je al mee bezig. Dus eigenlijk bijvoorbeeld waar de was moet binnenkomen. Daar ben je over na aan denken, een werkproces voor aan beschrijven. Het stukje... leren en ontwikkelen van welke leerlingen gaan er komen, welke medewerkers gaan er komen, wat vinden wij belangrijk dat de bewoners hier een mooie plek krijgen om te wonen. Ja, maar De Wever heeft natuurlijk al tig locaties en die zijn al decennia lang bezig met het leveren van zorg aan mensen. Mm-hmm. Dus waarom wordt hier dan nu opnieuw het wiel zo uitgevonden? Nou, het is niet zozeer dat het wiel opnieuw wordt uitgevonden, maar het is wel op een andere manier werken. Mm-hmm. Er zijn al verschillende pilots binnen De Wever geweest die wij wel mee naar Eikenhuis nemen. De echte nieuwe manier van zorg wordt denk ik wel dat we gaan als samenwerkers werken. Dus wij gaan echt de zorg samen doen, eigenlijk het hele huishouden samen draaien. Dat doen we met, we hebben vier verschillende samenwerkers, de ondersteunende, de gewone samenwerkers, coördinerende en gespecialiseerde. En we gaan echt samen het huishouden draaien. Dus in principe werk ik in de zorg, maar het kan net zo goed zijn dat ik straks mee de horeca inga of aan het koken ben in de ontmoetingsruimte. Dus dat is echt wel een andere manier van zorg. Wij vinden het belangrijk dat iedereen zich thuis voelt, dus zowel de bewoners, maar ook hun naasten, maar ook wij als medewerkers vinden, het moet gewoon als een thuis voelen. En als je zeg maar zoveel mogelijk je eigen talent, je eigen plezier kwijt kan, dan voel je je ook al snel thuis. En we doen het vooral samen, dus de naasten, het is ook echt de bedoeling dat we echt met z'n allen gaan samenwerken. Dus wat de bewoner belangrijk vindt, maar wat vindt de naaste belangrijk en wat is voor ons belangrijk. En dat je die krachten bundelt door genoeg in gesprek met elkaar te gaan, hopen we dat dat wel, dat we mochten het samenwonen, dat we ons allemaal thuis voelen. Ja, en is het dan zelfs zo low-key dat ik kan goed spaghetti maken en mijn huisgenoot in mijn studentenhuis vroeger vond het niet erg om de badkamer schoon te maken. Dat je dan zelfs onderling hier afspreekt, doe jij het een en doe ik het ander, zeg maar? We gaan waar je wensen en je talenten liggen, daar gaan we natuurlijk heel erg naar kijken. Maar we zijn één team, dus één team, één taak. En we willen dus zeg maar 's ochtends starten wij ook als team op. En daarin gaan we bespreken van wat doe jij vandaag, wat wil jij doen en dat we zo met elkaar afstemmen van dat wel alle taken worden gedaan natuurlijk, want dat is wel ook belangrijk. Maar dat je wel gewoon kan doen waar je goed in bent, waar je je prettig bij voelt. Maar het moet niet zo zijn van ik vind het leuk om daarin om daar te werken, dat je dat ook altijd doet, want we doen het wel echt samen. Het is niet vanzelfsprekend, je kunt het niet claimen op die manier. Nee, je kunt het niet claimen. Nee. Okay. Nou, we hopen veel efficiënter te gaan werken. Kijk, op het moment nu is het bijvoorbeeld als een bewoner naar het restaurant is, naar het krankcafé bij ons in dit geval,
Dat dan, en die moet naar het toilet, dan wordt er naar de zorg gebeld op de vierde verdieping bijvoorbeeld. En die zit net met een bewoner iets leuks te doen. Ja, dan moet je weg bij je bewoner, dan moet je naar beneden, dat kost natuurlijk altijd. En dan moet je die bewoner naar het toilet gaan brengen en weer terug naar boven. Je bent je contact kwijt met die andere bewoner. Ja. Dus ja, dat kost heel veel tijd. En straks is het, als iemand in het restaurant naar het toilet moet, dat ze ook vanuit het krancafé dan ook kunnen zeggen van, goh, hè, ik loop meteen even met u mee. Ja. Dus dan scheelt dan degene die boven staat, scheelt dat nou zeker zo'n kwartier, 20 minuten, ja, scheelt dat zeker wel. En gebeurt dat dan nu niet omdat die persoon daar niet voor gekwalificeerd is, of omdat hij dat niet kan of niet wil, of hoe zit dat dan en waarom is dat nu anders dan? Ja, op het moment, nu is het eigenlijk zo dat iemand niet gekwalificeerd is en we werken nu nog eigenlijk heel erg in hokjes, dus heel erg taakgericht en dat wordt straks wel anders dat we het allemaal samen gaan dragen, ja. Dat, ja, als het goed is tijd oplevert. Ja, wij zullen ook inderdaad nog zeker ons neus wel gaan stoten. Maar bij ons is wel de grootste uitdaging, als we het een beetje praten over buiten de lijntjes. Wij gaan straks proberen dat we niet meer zoveel hoeven te rapporteren bijvoorbeeld. Dus dat we echt rapporteren wat nodig is en niet zomaar iemand is verzorgd. Want daar gaan we vanuit dat iemand gewoon goed wordt verzorgd. Dus echt de bijzondere dingen. Daarnaast willen we ook, bijvoorbeeld nu wordt iemand bijvoorbeeld iedere maand gewogen. Ja, is dat wel echt nodig dat iemand elke maand wordt gewogen? Als dat belangrijk is voor iemand, hè, dan wordt dat zeker gedaan. Maar nu is het heel erg standaard en ja. Is dat wel nodig? Dus ja, als je dat niet meer hoeft te doen, dan levert het ook weer tijd op die we gewoon aan leuke dingen kunnen spenderen met de bewoners. En de samenwerking met de familie is denk ik ook wel echt een uitdaging. Wat we wel heel graag willen zien is dat de familie zich ook gewoon erg thuis voelt bij ons. En dat we ze vooral kunnen ontzorgen. Dus dat ze vooral de leuke dingen kunnen blijven doen met vader of moeder of nou ja, in ieder geval hun naaste. Ben je gewend om op donderdag naar de markt te gaan, dat je daar ook vooral blijft doen. Dus vooral echt de leuke dingen, ja, en de zorgmomenten, die mogen zelf gedaan worden als ze dat graag willen, maar in principe liggen die dingen bij ons. Ja, daar had ik ook wel in de wandelgang gehoord van, dan ga ik bij Eikhuis werken, want de familie moet daar alles doen, maar dat is dus niet zo. Nee, dat is zeker niet het geval. Waar houdt dan die verantwoordelijkheid van die familie op en waar begint die? Nou, vooral wat iemand graag doet met familie. Hè? Wat ik net al zeg, als iemand graag kookt bijvoorbeeld, van ik kom iedere vrijdag ga ik bij mijn ouders eten, dan ben je nog steeds welkom om op vrijdag bij je ouders te komen eten. En je hebt daar de mogelijkheid om te koken. Mm-hmm. Als je graag muziek wil maken, betrekken wij graag iemand erbij van kom eens muziek maken voor onze bewoners. Ja. Gewoon vooral doen waar je talent ligt, wat je fijn vindt om te doen en dat je je ook echt op je gemak voelt bij ons. En we zullen ook steeds, of wat wij ook heel graag willen is van om ook te vragen naar een familie van goh, hoe gaat het nou met je? Want het is niet makkelijk om je naasten zo achteruit te zien gaan vaak. Er wordt vaak al gezegd van nou ja, je verliest eigenlijk een beetje de... Ja, iemand verandert zo erg dat je de persoon verliest die je altijd je zo... Ja, die je kende, ja. Inderdaad. Dus dat is ook gewoon heel erg lastig. En wij zijn er ook dan voor om daar steun in te bieden en handvaten te geven. Ja, zodat het wel fijn blijft om op bezoek te komen. Dat klinkt nog best wel vrijblijvend. Is er ook iets wat jullie echt van de familie verwachten? Het verwachtingspatroon is gewoon dat iemand wel betrokken blijft bij hun naaste. En hoe dat ze dat dan doen, dat is eigenlijk gewoon wat ik al zeg, van wat iemand prettig vindt om dat te blijven doen. Nou ja, ik denk omdat er ook vanaf de werkvloer al wordt meegedacht. Hè. We zijn met 8 cultuurmakers. Wij werken allemaal in de zorg, of iemand werkt als huismeester of coördinerend in de horeca. Dus we zijn al best wel met veel verschillende disciplines die nu meedenken met alle werkprocessen en heel de visie.
Dus dat is al anders dan anders. Want meestal wordt het bedacht van bovenaf. En nu hebben we dus echt vanuit het Rijnlands denken dat je eigenlijk van onderuit zeg maar gewoon het plan mee bedenkt. En wij gaan straks ook meewerken. Dus wij kunnen heel erg die visie uitdragen. En daardoor dus ook mee borgen, denk ik, dat we wel gewoon op het moment dat we van de visie afwijken van goh, maar waarom doen we dat? En hoe kunnen we weer, wat kunnen we doen om die visie wel te blijven behouden? Dus ja. Heel erg, ik denk dat dat wel de kracht is. We staan al gewoon met een vrij grote groep die deze visie gaan uitdragen. En daarin is eigenlijk vrij weinig in beton gegoten. Ja, we proberen zoveel mogelijk wel. Kijk, je hebt natuurlijk wel dingen die vast moeten liggen en die leggen we vast. Maar daarnaast vinden we het ook gewoon heel belangrijk dat iemand wel, dat we echt kunnen ontwikkelen met z'n allen. En dat is ook wel belangrijk bij Eikenhuis van ontwikkeling en innovatie. Daar staan we wel ook voor. Ja, we hebben niet zomaar standaard functies, dus geen verzorgende verpleegkundige of een horeca bijvoorbeeld. Maar wij gaan werken met samenwerkers. We hebben vier verschillende soorten samenwerkers. Ja, we hebben de ondersteunende, die gaan dan eigenlijk echt de ondersteunende taken doen. Die zullen huishoudelijke dienst doen, maar ondersteunend ook zijn bij welzijnsactiviteiten of meetransfers mensen begeleiden. Naar een andere ruimte toe bijvoorbeeld en of mee een ontbijt maken. Dan heb je de gewone samenwerker. Die gaat eigenlijk dus ook alles mee doen. Dus ook de ADL-zorg, medicatie toedienen. In de horeca, het is maar net waar iemand die dag staat. Ja, en nodig is. Wat nodig is inderdaad, dan heb je de coördinerende samenwerker. Dat is eigenlijk nu een beetje de verzorgende. Die gaan ook de voorbouwde handelingen doen. Maar ook een stukje coördinerende taken. Dus nu zie je vaak van als je verzorgende bent, dat je niet automatisch zorgcoördinator bent. En wij gaan dadelijk werken met buddies. Dus je gaat ook echt die coördinerende rol pakken. Je gaat mee leefplezierplannen schrijven. Leefpleziergesprekken voeren. Dus dat komt er ook wel bij. En dan heb je nog de gespecialiseerde samenwerker. En dat zijn dan eigenlijk meer de HBOV'ers. Of op HBO-niveau. Die gaan meer ook de teams coachen en daar wordt dan weer net wat meer van verwacht. En eigenlijk naarmate daar word je ook voor betaald. Naarmate je taken hebt, daar krijg je ook het salaris voor. Dus bijvoorbeeld het kan inderdaad zijn dat iemand die elders binnen de Wever in de horeca werkt, dat hij inderdaad minder verdient als iemand die bij ons in de horeca staat. Maar dat komt ook omdat ons takenpakket ook groter is dan. Je doet meer. Je verwacht een bredere inzet. We verwachten inderdaad een bredere inzet. Dus daar word je ook naar betaald. En hoe gaan jullie mensen werven in deze arbeidsmarkt? We zijn op het moment we hebben twee banen-events georganiseerd. Die zijn druk bezocht. En naar aanleiding daarvan hebben we dus al verschillende kandidaten mogen verwelkomen. Maar we maken het ook aantrekkelijk door een werkdag van 8 uur. We bieden daarmee ook grote contracten aan. Dus je hoeft ook minder vaak terug te komen. In de week, dus meer weekend. Meer weekend, ja, precies. Dus dat is ook aantrekkelijk. Nou, ook dat we staan echt voor ontwikkelen. Dus je kunt jezelf heel erg ontwikkelen. Waar je wat je graag wilde gaan leren, daar krijg je wel de mogelijkheid voor. We gaan ook heel veel werken met collega's in ontwikkeling, CEO's. Dat zijn eigenlijk collega's die nog geen zorgachtergrond hebben, maar wel heel graag in de zorg willen werken. Dus die maken vaak een overstap van een hele andere branche naar de zorg. Mm-hmm. En zij kunnen eigenlijk een beetje in deelcertificaten kunnen zij
hun skills behalen. En, ja, en met de nieuwe CAO is het dat je, wanneer je bekwaam bent, ben je ook bevoegd. Dus het is echt een hele nieuwe manier van leren, maar waardoor we wel een bredere arbeidsmarkt hebben, denk ik. Ja, maar ik kan me ook voorstellen dat misschien collega's denken, lekker makkelijk daar in dat eikenhuis. Ik heb allemaal diploma's moeten halen en nu kan Janne Alleman gewoon beginnen in de zorg. Ja, ja, zo werkt het natuurlijk niet helemaal. Het is niet dat we daar onbevoegde mensen neer gaan zetten die dan de zorg uit gaan voeren. Want ja, we willen natuurlijk vooral ook wel heel erg veel kwaliteit bieden. Alleen de manier van opleiden is nu anders. Het traditionele is eigenlijk dat iemand naar school toe gaat en daar het gaat leren. En nu is het eigenlijk zo dat school naar ons toe komt en het bij ons gaat leren. Dus de docenten die staan meer mee op de werkvloer. Het is nu ook zo, we hebben dan al een aantal samenwerkers aangenomen die dus nog geen zorgachtergrond hebben. En die gaan nu eigenlijk al met ons mee in de zorg. Dus voordat wij straks met Eikenhuis open gaan, zijn zij nu al mee in het traject gestapt. Ze zijn allemaal aan een verzorgende of een bevoegde medewerker zijn er nu gekoppeld. En hun gaan ook verschillende. We gaan dus echt het leren in de praktijk. Met daarnaast dus ook nog wel theorie. Zo krijgen ze elke week hebben ze een scholingsmoment. Waarbij ze dus wel de theorie geleerd krijgen, maar het gaat op een andere manier als het traditionele in de schoolbanken. Ja, maar daar is natuurlijk stage lopen normaal gesproken ook een belangrijk onderdeel. En nu is eigenlijk stage lopen nog een belangrijker onderdeel. Want het is een soort van stage lopen. Eigenlijk wel. Ja, het wordt echt in de praktijk geleerd. Dus daar zullen hun ook hun toetsen zullen praktijktoetsen zijn. Ja. En examen natuurlijk ook. Het is niet, ze worden wel echt bekwaam gemaakt om de zorg uit te voeren. Ja, en op die meetmomenten zorg je eigenlijk ook voor de validatie van die bekwaamheid. Ja, precies. Dus dat is je stok achter de deur als het ware. Ja, alleen kun je nu dus meer kiezen van welke onderdelen wil je behalen. Ja, maar het is inderdaad wel belangrijk dat jullie er wel voor zorgen dat die kwaliteit ook gewaarborgd blijft. Ja, op deze zeker. Manier. Ja, en ze werken nooit een verantwoordelijke dienst. Er staat altijd een coördinerende of een gespecialiseerde samenwerker bij. Een plek waar je vooral heel erg veel mag leren en mag doen waar je voor gekozen hebt. Want we zorgen eigenlijk allemaal het liefst voor die bewoner. We hebben het liefst allemaal bewonercontact. En we hopen dat dat straks wel weer meer wordt en dat je je daardoor gewoon gelukkig voelt. En een gelukkige medewerker is vaak ook een gelukkige bewoner. En dat is uiteindelijk het allerbelangrijkste. Dat is het allerbelangrijkste, jazeker. Tot zover deze informatievideo over Eikenhuis. En we hopen dat we je op deze manier een helderder beeld hebben kunnen geven van dit nieuwe zorgconcept. Heb je vragen? Stuur een e-mail naar eikenhuis@dewever.nl, want dan gaan we graag met je in gesprek. Voor nu, bedankt voor het kijken en wellicht tot snel hier in Eikenhuis.